Ik zal hem altijd omhouden. Altijd? Oh, dat hoeft niet, hè? In elk geval zolang we bij elkaar binnen. Het is van belang dat je medewerking verleent aan je terugkeer, anders verlies je alle steun. Zal ik morgen even langskomen om de opties te bespreken? Hij mat waarom? Hij mat het loon uit. En ik vind dat we wat dwaan matten. We matten een actie betinken. Ja, we moeten helpen dan. Ja. Nee, vind ik ek. Ja, help het een ziekje. En dan hoor je hem bij de politie. Hoe bedoelst? Des te jetter is er het loon uit. Klootzak. Mooi werk, heel schuldige meeschool pakken. Hoe bedoelst? Ja, mensen die het hele dan niks dienen halen, ieder dan niks verkeerd zet, toevallig in het verkeerde landboom binnen kunnen zijn, want dat waren dwarsvol. Het gaat om het principe. Ja, jonge asielzoekers die het hier opgroeit binnen, kies net zomaar weer omsturen. En hier zie ik ze druk maken als het een vriendje net was weer? Ja, tuurlijk. Oh. Ik weet dat het net België is, maar ik wil even zeggen dat het komt wel goed. We moeten net bang wezen. Kev, dat gaat net goed. Niet auto vrij! Niet auto, laat vrij! Niet auto! Niet auto vrij! Voorzichtig, voorzichtig. Hij maakt ons ziek, Helje kinderen. Hey, bitches. Door in bos. Lieske, Wat? fucking stil nou. Stil! Wat, jongen? Hey, bakkenwief! En Lietske! Lieske, ophouden nou! Nou, kleer! Doe! Maar snel ophouden! Nou, Ik had op! kleer! Oké, kleer. Ja, wat is het? Ik ken Ruud Kjam, joh. Lieske. Flikker toch op, man! Nee, lippen! Als Lieske net met mij doen wil, dan had het alle jaar geen zin meer. Lieske! Lieske! Nee! Lieske! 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 Lieske, kom maar op! Nee! Lieske! Nee! Moordenaars! Lieske! Moordenaars! Liet ze maar bedenken hoe jong als dan nog bist. En liet ze maar bepraten, de stom het nog net wist. Boeral is een uitwijn voor alles dorst of dorst. Ziek je dan in uitvlecht, waar was het liefste woord? Lieske. Lieske. Oh my god. Lieske. Lieske. Oh my god. Oh my god. Lieske. Oh my god. Het spijt me zo. Het spijt me zo shit. Lieske. Snipers. Sloepskutters. Hou je die? Maar ik denk dat ze die bewust net rekken. Ik dacht dat het Davy. Is dat niet dat er wel mist? Lies. Ja. Je won tegen een oorlog van meidje? Ja, wraak, dat kist. Tuurlijk doen wij dat. Oh, denk je hem dat? Oh, dat witte je hem. Nou, dan ga je met mis, want wij hebben bol een bom. Ja, tuurlijk, Jim beginnen toch? Hoesa? Dat droppen je maar dagen, nou zoet in één keer recht. Oh, oké. Wij olissen hier. Jo, jurgen van mij. Ze zei dat er een oplossing in zicht is. Wat voor?
Voor Lionel. Maar we hoeven net zeggen wat precies. Wat moeten we nou? We moeten even onderkennen. Doe je maar. Ja. Oh, voorzichtig, voorzichtig. Oh, Lies. Lieske is Delsketten. Wat? Ja, maar je moet er net bang wezen. Ja, dat ben je mek net, hè? We binnen alle jaar bang, maar dat kennen we nou net broeken. Ja, hallo, je bent er net begonnen. Dat zou de stoon nooit waren. Hoe? Die lippen weeg je van een oor. Vier het net dat zij dit net voor haarzelf doen, maar van Lionel. Meest dat? Meest dat? Respect. Ja, respect. Ja. Ja, vind ik ook. Je maakt er alles voor de oor, dan moet je hem net opjaan. Nee, trok in. Vind ik ook. Ja. Van Lionel. We binnen nou toch een Safir, al zo lang hier, maar net van niks west ha. En Do? En de oren? Ja, bluwe. Ja, ja. Maar, meisjes dan wel los alsjeblieft. Ja, skinne klein. Ja, tuurlijk dan. Oh, zo sorry. Maar jongens, ik wil even zeggen dat... Ik had hier dit net toch, echt. Bedankt je. Ja, misschien kunnen wij wat uil praten. Als Tobeloos dus net het westen zitten, dat ze daar dan ook los maatje willen. Nee! Wacht, tik op de snipers! Lionel! Oh my god! Oh my god! Wat is dat hier? Sammy, voel me. Juster al. Maar nooit je hinnebracht. Ze wilden de verruimingsactie doen al heel vlug. Doe het nog? Ja, ik had een kwartier de tijd gekregen. En dood? Nou ja, ze hadden nog serieus naar mijn situatie, Sjoen. Zeiden ze. Dat had je mijn actie wel opleveren, maar... Nou, ik Wat? ben eens net blauw. Wat? Ja, Nee. ja, ik maak waarom. Denise, omdat het onderzoek wie heb ik echt nog de procedure werken. En dan maken ze zich heel duidelijk een kans. Dus Ekke hast en net? Dan maak ik zeker hier net mee blauw. Achteraf ik dus beter net onderzoeken kunnen. Maar nou zit er Dat niks kan op. net! Denise, Nee, Denise. dat kan net! Denise, we moeten vol geheel wezen. Als hij geen kans moet... Nee, dan is alles verlen. Ik wil daar net kwijt, Lionel. Ja, wat was nou dan? Waarom naar het rotlaan helemaal alleen nog? Nee! Ik let daar net keer. Luister. Ik weet net hoe oors. Oké? Ik geef mij die mij. Ik geef mij naar boet en ik stap op het vleen toe. No fucking way! Nee, we bloeien hier. Laat ze er maar niet smoren daarbuiten. Wat? Nee, ze binnen te vier gaan. En jij? Nou ja, ik wil daar net kwijt. Oh, hey. Kom, het kind terug, ja? Het kind terug. Denise, als er de samen tegen staat, dan wil ik echt bij die blijven. Ja? Hier. Ja, en Yes. zorg wel wat ik heb Ja. gedaan, Oké. Wat? Ja, hallo. Ik ga een verrassing voor je hebben. Hallo? Ja? Nee, ik blijf hier. Nee, vrijwillig. Ja, dat weet ik zeker. Dat omdat de Joma beschint, dat is zo'n Jim. Oké, doeg. Yes! Nou, dan ben we nou lekker mooi. Florence Nightingale. Wij gaan snel in de shit, zeker. Ja, hey! Wij hier een afspraak. Maar ik moet toch nog wel zeggen wat ik denk, toch? Ik vind het hier in bliksem zijn keitzooi. Is er meer verliezen, jongen? Flikker toch nou in op alle keer. Waar is Florence Nightingale? Dat bedoel ik. Hè?
Wat nou integreert? Florence Nightingale, jongen. Dat wie een voor de domme, verliefde douchie. Die dacht dat ze alle foute man uit de stront helpen kon. Daar keilde ze op, hè? En dat, hè, is Florence Nightingale. Dat was ze zelf ook niet, hè? Hé, wat jij zat. En toen maak eens keihard misbruik van haar. Toen best een vieze profiteert. Een vieze kakkelaar. Niet staan en nu. Toen best een vieze, vuile, geloten. Altijd pakken, hoor. Van je dat is het virus. Klootzak van een negerhond. Feeling my way through the darkness. Hij zit onderdrukt. Ja, maar we willen wat. Guided by a beating heart. Ik kom op voor uw eigen mensen, ja? I don't know where the journey will end, but I know where to start. Terrorisme was toen je een keer keihard oppakken, is dat een leuk vind? They tell me I'm too young to understand. Say I'm caught up in a dream. Ons nog net bij. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself. Denise. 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 Didn't know I was alone. Hey, Jiet het. Denise. Oh. Oh. Hey, het is van Zuid. Ja, sorry. Wat? Ja. Auw. Kevin. Fuck! Het leger maakt het hem op voor een grote bevrijdingsactie. Om een eind te maken aan de buskaping die al dagen wordt. Zuiverkrek de luchtmacht een paar F-sections naar het plak van de kaping thuisstuurt. Maar de straaljagers worden fancy de terroristen schrik onjaaien. Zodat ze haar oorjaar zoen, maar onnota is er nog geen ene boetentak aan. De landmacht ziet nou klaar om daar actie uit te gaan. Je zag nog beelden van de tijdreadings hiervan, Juster en Aron de Nacht. Actuele beelden die hebben we nog net. En voor zo'n verder hebben we eenheden van de 28e Mechanisaire Brigade haar panzervoertuigen al in stelling gebracht. En kunnen ze elk moment hoe in de actie. Geweld is daarbij net uitsletten. Zij liet het ministerie van Veiligheid en Justitie jeder het al weten. Nee, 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 nee! Nee, Tobiotje. Ja, maar Denise. Nee. Dit ken het. Ze matten eruit. Waar? De oren. Dit is allemaal mijn schuld. Denise. Ik bleef hier en ik liet het net los. Denise. Nee. Lionel, nee! Ik sis, nee!
Jongens! Druk, keine boeten in jou, je moer! Wacht! Zo! Heid! Heid, wat? Nee, niks. Jongens, luister goed. Ik ga een paar minuten krijgen om je in te praten. Maar hoe wist hij dat wij... Het is al live op het ijs. Ik heb juist in je het wat zo Lionel besloten. Ja, klootzak hem. Ja. Er is nog een jippeling. Lionel die had onderzoek zetten. En dat wordt op zwier onrekenen. En daarom had er geen kans op een verblijfsvergunning. Ja, maar wat zullen jou doen? Dus, luister je, wat wij nou dwaan moeten, is aantonen dat je toch heel dan het onderzoek zitten hast. Wat? En daar kon je op squallen bij helpen. Dat? Ze konden een verklaring aanlezen, dat is ziek geweest. En die plegen ze in hek. En die onderzoekadres ook. Dat doe je een vakantiehuis van een dokter. Exact. En nou met heen en weer en bellen en hier en daar mails, handtekeningen en dit soort dingen. Konden wij dus aantonen dat je net onderzoek zitten hast. Maar dat is ziek geweest en dat is mijn werk geweest en dat betekent. Dat er bleef ik in. Dat er op nice situatie zo'n werk in. En omdat een veromkeer naar het diner nog net onder water is, is de kans op een verblijfsvergunning heel erg groot. En nou? Druut, zo gauw mogelijk en een verklaring aanlezen dat het je doel wie alleen nog om aandacht te vregen, maar dat je hem nou officieel de wet respecteren zult. Maar zijn we dan geen losers? Het is losers die doen domme dingen. Je mag toch zoveel bereikt. Je mag toch zoveel volk ook krijgen. Nog nooit hebben we bij zich zo serieus inzet voor oren mensen. Je mag hebben een opkomst van je vrienden, voor asielzoekers, geen onrecht. Je bent een winnaars. Je hebt geen grutskap op jezelf werden. En Heid? Denise, vroeger wie ik misschien in Heid was bij opzicht. Maar ja, dat is al lang voorbij. Die tijd is voorbij en ik heb het verknoeid. Ik bedoel. Maar ik denk dat Stoon nou meer wie zijn grote dochter bent. Neem zo'n grutskap die weer. En moeten we eens oorjaan? Komen we dan in de gevangenis? Nou, er zal absoluut een straf komen, maar dat valt nog wel mooi, maar dat het hier uit de klauwen reed, jongens. Dan wordt die straf volle groter. En als je deden vallen dat bestolen, ben je hem alle hier verantwoordelijk. En dan overloopt het alleen nog een werkstraf. Bus helemaal, ja. Ik denk dat we het waan matten. En wij helpen je. En dat hadden wij alle jaar dienen voor hem. Voor Lionel Machava. Lionel Machava is een alleenstaande minderjarige vluchteling. Een AMV. Hij wennet hier al 10 jaar en kent zijn eigen land al haast net eens meer. Wij vinden dat zulke mensen net waarom worden maaien, maar hier blijven maar te kennen. En dat geldt net alleen nog voor Lionel, maar voor alle AMV's. Daar willen wij aandacht voor vregen en daarom hebben we dit dien. Ik wil er graag bij zeggen dat wij goed behandelen binnen in de bus. Ze hebben ons vasthouden, maar net zeer dien. Er zijn geen slachtoffers van en dat komt omdat ze goed op ons past hebben. Daarom willen wij als gevangenen Jim en weten laten dat wij dit een goede actie vinden. Wij wisten het van tevoren net, maar wij zijn het heel en al eens met het doel van deze kaping. Het is goed dat er aandacht komt. Gelul. Al je gelul, ze liegen. Ze hebben u slaan, ze hebben driegen. Hij heeft het toch zelf verkeerd, nog net om je heen. Nou en dan moet is er klaar. nog Hé, iets Baaske, zeiken, nou is dat hebben we klaar. ook Nee, we nog. hadden het je net zoals een keertje zeggen, was nou is klaar, ja? Nou, zo ben je leuk worden, leuk worden op je dag. Dat is misschien een beetje jaloers, dat ze voor hem kiezen net voor mij. Heid. Zorg het dan meneer eens rekken, dat hindert ik helemaal niks. Ik zeg hier niks, ik ben gruts dat ze voor hem kiest net voor zijn jonge tijd. En nou waarom dan die plak dan? Hup. Dat is toch met deze? Het is toch wel zo. Ja, stoppen interviews. Trouwens worden geen vragen meer gesteld. Nog een mij nog. Kom maar.
zelfs. En als het voor elkaar krijgt, misschien best dan een held. Maar